Nout. En Nout, even kijken. Wanneer heb je gehoord dat ze prins zou zijn? Volgens mij 10 januari. Oh, dat is nog echt pas dan. Oké. En wie komt ze dat te weten? Komen ze naar die toe? Maar ja, voor gelaat wij dan in de raad komt. En dan kreeg degene die nog in groep 7 zitten, is dat bij ons. Ah, zo. Die hebben dan nog een kans om jeugdprins en prinses te worden. Ja. Dus, En wat zag de klasgenoten wie ze hoort dat het zo prins wordt? ze gewoon lekker en Vonden ze leuk voor die? goed zo, ja. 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 Die dachten van, als zij daar op dat wagen zit, krijg je veel van snoep. Savi, wanneer kreeg je te horen dat ze prins wordt? Ik weet het sinds juni. Sinds juni al? Ja. Dat is wel lang, maar dan moest het wel echt lang voor de houden. Je hebt dat goed kunnen doen? Of heb je toch iemand verteld, stiekem? Kom maar hier vertellen. Ja, Probeer maar het is niet zo heel moeilijk. Met de handen aankomen als het geeft. Het is niet zo heel moeilijk. Nee? Dus dat is zich wel gelukt, zeg maar. Ja. Oké, en doe dan, Ingi. Ja, sinds mijn broer 2 jaar geleden prins was, toen had ik tegen mijn moeder gezegd dat ik ook prinses wil worden. Ja? En wanneer wist dat, of wanneer wist u dat? Ook al zo lang, vanaf volgend jaar. Ja. Jo, echt? Veerle, Ja. verlos. Ah ja, hij deed het. Oh, dankjewel. Techniek, goed gedaan. Veerle, vertel eens, wie is dat bij dich bekendgemaakt als de prinses wordt? Ook 10 januari werden 4 ouders jeugdprinses werden veroet. Volgens mij 6 of 7 kinderen werden 4 uitgekozen wij jeugdprinses werd. Oké, wauw. Dus dat is wel een hele eer, hè? Ze dan, en hebben ze dat altijd al willen worden, prinses? Ja, Ja, en wie hebben ze dat dan aangegeven? Wie geeft dat precies? bij ons wordt dat ook gewoon geluid. En dan moest ze op een briefje aangeven dat ze jeugdprinses was waren of jeugdprins. Oké. En bij jeugd, bij de Schoutvotten? Geeft dat ook zo dan? Nee, bij ons gaat het gewoon de geurs. Ze komen naar die huis of ergens afgesproken en dan vragen ze of ze jeugdprins wil worden. En dan kan ze ja of nee zeggen. Ik heb dan ja gezegd, anders had ik niet. Maar Ja. ja. Heb je die ook Ingi? Ja? En vertel eens, wie ging dat, wie er op een podium stinkt, hè? Want volgens mij houdt je naar Santana door, hè? Heb ze samen met gezongen, toch, Savi? Nee, Of? niet met Jontana, maar wel met Spring en Span. Oh ja, Spik en Span. Wauw. Ja, Had je super. en Spik en Span en Jontana daar? Ja, en nog één. Nee, nog 2. Ja, maar ik ben nog Oké. Cool, ja. Dat is wel cool, ja. Ja, en ik heb het even nog gekregen, hè, van de Schoutvot, hè. Dus de Piet Gielsbergs herinneringsmedaille, daar moest ze heel zuinig op zijn. En ja, ik vind dat wel een hele eer. Dus ik denk, van de Schoutvot te komen, dan doe ik hem ook om. Ja, dus, wat vindt ze tot nu toe het leukste vastelovensmoment? Ja, ik denk toch gewoon met de grote kar, met de grote optocht, gewoon snoepjes gooien. Ja, vindt ze dat het chic zijn, denkt ze? Mm. Denk je ook, Jelle? Ja, Nou, wanneer is dat bij jeugd? Vastelovens is maandag, toch? vastelovensmaandag, ja. Ja? Ja. En geeft u dan bijvoorbeeld zondag naar een andere optocht kijken? Of heb je dan weer andere verplichtingen? Volgens mij andere verplichtingen. Ja? Maar dan denk ik dat ze de recepties al gehad hebben, toch? In dat weekend, ja. Ja. Ja, dat zijn andere leuke dingen, toch? Want wie vindt je eigenlijk de recepties, denk je? Ja, wel leuk. Ja? Die eigen receptie is natuurlijk hartstikke leuk, hè? Maar er moeten nog heel veel andere recepties zijn. Dat vind ik ook leuk. Sommige. Ja. En dan heb ik gehoord, dan kreeg ze dus van iedere vereniging kreeg ze een medaille. Maar niet alleen een medaille. Volgens mij kreeg ze nog... ergens kreeg ze natuurlijk geen slok en zo. Hè? Dat is alleen bij die eigen receptie zeker. Hè? En maar ik hoorde ook dat je ook op ziekenbezoek wordt geweest. Ja. En wil ik me daarbij voorstellen? Word je dan naar een bejaardenhuis of zo? Ja. Of wie werkt dat dan? Kunt je nog even vertellen? Veerle. We gaan naar een bejaardenhuis en dan gaan we oudlui opzoeken die van Beeg eigenlijk zijn. Ah ja. En dan kom je volgens mij immers tegen de prinses was geworden. Kunt je nog even vertellen? Ja, Mia is prinses geworden. Bieden? Weet ze nog? In Borg, toch? Of niet? Bij de beste bewiners, hè? Dat was toch ook wel leuk om te zien, denk ik, of niet? Ja. Dat had je gezien. Op socials.
Dus Michel heeft zich nog een leuke vraag voor. Ja, als je een regel zelf mocht verzinnen voor de vastelavond, wat zou het dan zijn? Veerle, begin even bij dit. Vastelavond voor eeuwig goed zijn. Dat wel. Ja, zou ze dat echt willen, ja? Ja, dat is wel een mooie regel. Ja. En doe? Ja, ik zou het echt niet weten, Niet? denk ik. Misschien Nee. 2 weken vakantie of zo met kanker. Ja. Zo gaat het aan. Dan kan ze echt goed rusten. Uh-huh. En doe, Savi? Nee, te vroeg naar bed gaan. Dat zult je ook wel niet doen, denk ik, toch? Nee. Want heb je wel nu al dat je zegt van, poeh, het is toch wel veel allemaal, ja. Denk ik. Ja, sommige dingen. Ja? Want wat is het laatste dat ze naar bed is gekomen? Na middernacht waarschijnlijk, of Ja? niet? Ja. Gero, ook zo laat? Mm. Oké. Nou ja, de liefspreuk heb je hier niet, hè? Van hun heb ik al gehoord. Dan heb ik nog meer keuzevragen. Dan moest je eigenlijk één van de twee moesten kiezen. Dan heb ik hier confetti gooien of confetti in die nek krijgen. Confetti gooien. Ja, dat is makkelijk, hè? Dat wil je ook, hè? Zingen of dansen? Zingen. Zingen, ja? Dat is ook echt zingen. Nee. Is wel leuker tenminste, vind ik. Ja, leuker als dansen. Ja. Maar dat is wel een Polonaise met, of niet? Ja, dat wel, ja. Ja. En doe, Savi, zingen of dansen? Ook zingen. Ja, of zingen? Ja. Deed er iemand van je zingen of een instrument bespelen? Instrument bespelen, dat weet ik het vierde. Dat Ja? niet, ja. Wat deed ze dan, Veerle? Trompet spelen. Oh, wauw. Hé, dat heb je genomen. Heb je even een riedeltje gedaan? Komt ze nog een keer terug in de Oh trompet ja, dat is spelen. echt wel leuk. Ja, dat is chic. En hoe deed ze dat? Bij een vereniging? Ja, bij Cecilia doen we nog dat. Oké, wauw, super. Doet Geer ook iets van muziek maken? Nee, en dicht nou dan niet meer, hè? We hebben ze het wel gedaan, of niet? Ja, eerst wel. Maar welk instrument heeft ze toen gespeeld? Schuiftrombone. Oh, leuk. Dat is wel Super, knap ja. als ze dat kent. Ja. Even kijken, we gaan nog door. Hè. Vastelovend in de zaal of op de straat? Geen idee, Gees. Dus in de zaal of op straat? Ik denk in de zaal. Ja? En waarom? Dat weet ik niet. Als het regent, dan heb ze... Ja, en doe Savi. Ja, het lijkt er een beetje aan op hoe laat het is. Ja. Overdag, boeten en s'avonds binnen. Ja, het lijkt er ook aan hoe koud, maar meestal binnen. En soms is het boeten ook gewoon leuk. Als het goed weer is, is het boete ook heel leuk, hè? Ja, dat klopt. Nou ben ik me denken, je gooit natuurlijk dadelijk de vastelovenswagen op, hè. Dan gaat je aan de optocht metlopen. En dan is het om dinsdagavond 12 uur. Ik wil er eigenlijk nog niet aan denken, dat snap ik. Maar is het gedaan? En dan? Dat is toch wel... Denk je er wel eens aan? Of denk je van, nee, daar zijn we nog lang niet mee bezig. Maar we zijn nu nog verhoeden denken aan wat er allemaal gaat komen. Dat is Ja, wel want lang. wat voor traditie heb je bij jeugd dan? Het penske verbrennen. Franske. Een Franske verbrennen. Oké, en dan ga je ook echt gaat verbrennen volgens mij, ja? Ja? Ja. Dat gaat je- En bij jeugd, wat is dat bij jeugd de traditie? Bij ons gaat de kloezenaar terug te kloezen. Ah, zo, dat is toch wel leuk om te horen, al die tradities in de deur. Ja, En dat precies. vind je dat dit wel heel bijzonder. Ja, en ik ben ook een keer de kloesenaar geweest. Och, Ja, want hun komen natuurlijk bij mij op de buurt. ah. En dus de Schoutvoort is eigenlijk van, ja, bij mij gaan in de omgeving. En dan ben ik eigenlijk een keer gevraagd als kloesenaar. En dan moest ze echt uit de kloes komen. Dat is Oh, het echt? oudste Echt? gebied van de oké. Glen. En hoe 1200 nog gaat. En dan moest ze ook het kallen, moest ze ook het zeggen. En dan op een gegeven moment, dan maakt, of ja, nee, dat was het bekendgemaakt. Nee, volgens mij niet. Hè. Ja, achteraf. Oh ja, achteraf is dat. Als Ja, het al- precies. En dus aan het einde van het seizoen dan, ja, gaat het weer rennen terug. Ja. Oh. Maar dat, hier zegt Franske, wat is dat dan? Wat is een Franske? Ja, dat is een soort soeplap. Is dat een pop dan of zo? Of, Nee, het wordt gewoon, ja. Daar is een beeld van en dan maken ze dat na en dan gaan we dat verbrennen. Ah, oké. Hey, en Carmen zei het net al, hè, je kunt ook een eind aan carnaval, hè. Maar ik wil eigenlijk wel eens scherp van u weten, wat wil je later werden? Begin even bij dich veel. Geen idee. Niet? Want voor je bij de vorige heb je voor en dat wou chirurg werden. Kijk, wat zeg je dan? Nee, ik weet het echt niet. Niet?
Savje dicht? Ik denk dat ik het weet bij dicht. Toen was de opvolger van Mathieu van der Poel. Ja, oké. Maar als dat niet lukt, iets met auto's of zo. Ja, auto's. En wat bedoel ze? Rijden? Wie bij Max of maken? Nee, gewoon ontwerpen en zo. Ah, ontwerpen. Oké. Hey, maar wie gaat het met fietsen? Is het stopt natuurlijk nu? Of, Ja, nu wordt veldrijden. Vind ik iets minder leuk, dus dat maakt niet zoveel uit, dus dat doe ik nog niet. En rond maart beginnen de wegwedstrijden weer en die probeer ik dan weer allemaal te rijden. Ah, oké. Nou, super. En noem nog eens de vereniging hoe ze bij zit. Van de fietsen. Ja? Zuidcycling Team in Sittard. Ja. En du bent ooit bij mij op de wielerbaan begonnen, hè? Precies. Iggy, wat wil zich jaren later? Juffrouw of dokter. Juffrouw of dokter? En wat liet dich leuk aan juffrouw zijn? Dat is allemaal van die ken je dan. Juffrouw, ik moet naar het toilet. Vind je dat wel leuk? Weet ze niet. Maar dokter, dat is wel heel anders, ja. Ja. Ja? Ken ze tegen wondjes en zo? Ja? Ja. Oké, ja. Hey, ja, dat wordt het weer. Ik vond het super dat je hier was. Het was echt een hele grote eer voor ons dat je hier was. Verwens je nog heel fijne vastelavond. Da da dun dai da dun dai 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 da da dun dai. Veel waren uit liefde geboren. Het leven dat is een gift. Zijt ik up met de jaren. Het is daarom dat ik je maar denk. Begin de dag met een dansje en een lach. Zeng op een leuk liedje met volle kracht. En doe veel dat het leven dicht door de lach. Met plezier wordt gegeven in alle pracht. Begin de dag met een dansje en een lach. Dan het een dag zoveel blijdschap ik al gebracht. Deze dag van geluk, denk er immer aan terug. Nee, dat kent niet meer stuk. Ik vier immer jij was te lovend. Dan zing ik aan dansen aan een stuk. Van 's morgens bis laat op een avond beleef ik het grootste geluk. Begin de dag met een dansje en een lach. Zing op een leuk liedje met volle kracht. En doe veel dat het leven dicht door de lach. Met plezier wordt gegeven in alle pracht. Begin de dag met een dansje en een lach. Dan het een dag zoveel blijdschap ik al gebracht. Deze dag van geluk, denk er immer aan terug. Nee, dat kent niet meer stuk. Al raak ik de weg van het kwijt. En voel me soms wie een kloon. Ik heb wel geleerd met de tijd. Nu weet ik wat ik daarom moet doen. Begin de dag met een dansje en een lach. Zing op een leuk liedje met volle kracht. En doe veel dat het leven dicht door de lach. Met plezier wordt gegeven in alle pracht. Begin de dag met een dansje en een lach. Dan heeft een dag zoveel blijdschap ik al gebracht. Deze dag van geluk, denk er immer aan terug. Nee, dat kent niet meer stuk. Da da dun dai da dun dai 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 da da dun dai da dun dai da dun dai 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 da da dun dai da dun dai da dun dai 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 da dun dai da dun dai da dun dai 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 da dun dai. Begin de dag met een dansje en een lach. Zet een dag zoveel blijdschap die al gebracht. Deze dag van geluk, denk er immer aan terug. Nee, dat kind niet bestaan. Deze dag van geluk, denk er immer aan terug. Nee, dat kent niet bestaan.
tafel inmiddels Marie-José Soons en Wilco aan de kerk. Jij hebt de studio alweer, Wilco? PK. Moet even kopje de PK-studio. Maar ik kom alleen maar hier kijken. Dus Ja, de wedstrijd, als je langskomt, me wel een beetje. de wedstrijd als je langskomt, dan wordt ze ook meteen tafel gescheurd. Na aangezien van nog 20 minuten hebben. Oh, nee. Dat is een lang gesprek. Nee. Vertel eens even, Wilco, wat heb je, welk nummer heb je geschreven voor Marie-José? Dat tweede, wat het net heeft gezongen. Samen met Bas Kielen, moet ik er wel bij zeggen. Dus dat Vlammen. Ja. Vlammen, ja. En ken je een beetje met een schrijfproces, wie heet dat? Dat is heel verschillend. Soms heb ze op 10 minuten van alles en soms slupt ze een idee 3 jaar met bij wijze van spreken. Dit was zo ene. Ja. En dat is eigenlijk een beetje in elkaar gevallen. Omdat er is een Gelijnse versie van. En door dat Vlammen gekoppeld aan de vlam van Gelijn. Zeg maar, Oh, ja, de ja. fakkel. Ja, de fakkel. Vandaar de Ja. fakkel en het vlammen. En toen veel er in één. Mhm. En toen dacht Marie, ik wil ook naar het LVK. Hè. En Ja, eerst hebben we het GVK gedaan. Hè? ja, precies. En toen wonnen we was het door. naar het ja, Ah, toen ja, wonnen ja. we dat. En toen Ja. hebben we er een algemene vlamversie van gemaakt, zeg maar. Dat is wat ik net gehoord heb. En dan is het nog ook een halve finale geweest Ja. van het LVK. Dus dat was heel verdienstelijk. Uiteindelijk is dat leuk gelopen, ja. Ja. Ja, nogmaals met Maar heb je Bas. dan als ik geschreven ook al meteen immers, zo je Marie-José in de kop van dat wil een liedje voor, of is dat gewoon Nee. algemeen? Nee, niet direct aan het begin, maar op een gegeven moment als ze het hebt, ga je ze wel denken, wij passen bij. Dat is wel een bewuste keuze geweest, ja, dat wel. Ja. Hey, maar Wilco heb zich dan ook altijd, Geur de Lets bijvoorbeeld, dat Guus Stenen, dat hij gewoon altijd, dat er s'nachts wel eens wakker werd en denkt van, nou, dit moet ik niet nu opschrijven, Ja. want dit, heb zich dat ook? Nee, Guus is er dag en nacht mee bezig. Maar goed, Guus is ook al een hele tijd met pensioen, zal ik maar zeggen. Mm. Dat hou ik nog niet, dat is bij mij heel recent. En ik ben vooral met opnemen bezig. En Oké. af en toe, ja, Schrijf ze denk ik, een dan nummertje. krijg je een idee. Ja, precies. Dus het is niet echt van dat er een hele productie of stapel ideeën op. Maar dat is bij Guus wel. Dat heeft allemaal blijtjes en... Ja, dat heb ik laatst inderdaad Ja. gehoord. Die Ja. denk ik, oh, wat grappig. Ik denk, ja, Marie-José, wanneer is het zingen bij die begonnen? Oh. Ik wilde leeftijd niet zeggen, maar heel lang geleden. Toen was ik 6 of zo. ik weet wie dat koor Bij hoort. de zonnestraaltjes. Zonnestraatjes, echt waar, ja? En ik zing nu nog immer bij het vervolg, ja, de vocal solist. En dan moet ik eigenlijk om half nu gezien. Maar ze weten dat ik later kom. Oké, ja. En wat zingen ze bij de zonnestraatjes? Ja, we zongen alles. Hè. Duits, Pools, Russisch. maar nu nog eenmaal. En nu ook nog immer, ja. Het is geen Limburgstalig. Soms doen we geniet van het leven als lui dat willen. Met zo bij de bejaarden dat we door zingen. Maar over het algemeen is het of Latijns, hè, dus de mis. Ja. En of alle talen. We hebben Zweeds sinds nu het leren, dus Oh, gelukkig ben ik er nu even niet. dat is wel een leuke taal, Zweeds. Ja, dat is een superleuke taal, want we gaan met de ABBA Girls naar Stockholm. Ik wou net zeggen. Ja. Dus eigenlijk moest ik er nu wel bij zijn. Maar goed, oké. Het zal wel... We kregen de uitspraak geleerd van een meisje wat bij ons in het koor zit. En door een vriendin van die woont in Zweden. En hebben ze het fonetisch allemaal opgeschreven. En dan gaan we het ook in het Zweeds zingen. Maar toen zei het gewoon een stok nog. Ja, met de ABBA Girls. Wat bleef? Ja, dat doen we om de zoveel jaar. Hè. Oh, echt? Ja, we leuk. zingen elk jaar op de ABBA fanclub in Roosendaal. Ah, oké. De International ABBA fanclub. Hè. En dan gaan we dan naar Roosendaal en dan zingen we dan de pre- en de afterparty zingen we daar. Maar als we naar Zweden gaan, dan hebben de Zweden het voor het zeggen en dan, ja, dan mogen we maar afwachten of we mogen zingen. Ja. Dan ga je ze wel naar het museum ook dan. Ja, we hebben nu eigenlijk een programma. We hebben zelfs een theatershow hebben we. En we gaan van alles. Hebben ze, in het museum zijn weer dan special guests. Hè? Dus komen we echt... Als fans- leden van fans uit- afvanclubleden. Ja, we zijn fans uit de hele wereld. Hè. Die komen uit Australië en uit alle hoeken van de wereld. Hè. Oh, echt waar? Ja, het is echt super. En dat doen we dus al 15 jaar. Ja, ik moet zeggen, ik kan me wel herinneren dat al vaker terug is. Ja. Dat ik het heb gezien inderdaad. En ik ben wel heel lang fan. Maar Dus komen ik ben daar een dan gold ook- member. Maar Marie, Ja, ja. komen dan ook wel eens echte Nou, ik heb... OG's van de originele Ja. leden, komen die langs? Agneta. Nee, Agneta is dus echt niet. Nee. Alleen als er dan speciale... Maar dan gewoon die er ook speciaal her. En daar hebben we weer... Ja, moet ook maar...
het geld en de tijd hebben. Hè. Die reizen soms overal waar hun zijn, waar Bjorn is of zo. Maar Bjorn is dan de meeste onderweg nog en Frida. In Voyage, in Londen laat hij zich vaak zien, want die woont er gedeeltelijk met haar baron. Maar heb je ze wel eens in het echt gezien? Dat is eigenlijk wel een- Ik heb Benny alleen gezien. Ik ben een van de weinigen die nog maar zo weinig heeft gezien van die veer. En ik heb ook de hoop opgegeven. Ze zijn al in de 80, hè. Maar Virtueel ik heb- kosten ze wel bekijken, nou. Virtueel concert, hè? Ja, daar zijn we ook geweest. Oh ja, en wie was dat? Ja, ik vond de band, het is natuurlijk hartstikke geweldig. En sommigen zijn al 35 keer geweest van de ABBA-fans. Maar ik vond eigenlijk de live band het chicste. Ik hou dan van het live gevoel. Maar hoe moet je dat voorstellen? Stond daar een hologram? Stond? Ja, dat is een hologram. En ik vond Frida heel erg liekend. En de andere, vooral Agneta, vond ik minder. Maar ja, oké, dat ligt aan mij. Ja. Je moet allemaal gaan kijken natuurlijk. Nee, het is een belevenis. Ja. Het is walking in en dancing out. Maar Ja. dat zeggen ze ook bij het museum in Stockholm. Maar dat moesten ze ook dus beleven. Doe best toch geweest, toch? In het museum. wel, In het ja. museum, toch? Ja, dat is gewoon geweldig. Ja, ik- Ja? Het is interactief, dat Ja, moet je fan eigenlijk van allemaal ABBA. leer. Zeker. Wat echt zijn in mooi. het museum dan? Kleding en dat soort Kleding, waar ze het Songfestival met hebben gewonnen. Apparatuur, dat vond ik natuurlijk geweldig. Ja, Oh ja. de studio. Een mengtafel, dat ze dacht van... Echt hebben nog ze- met heel veel knupjes natuurlijk. Ja, en eigenlijk voor de huidige tijd is het best klein, dat ze denken, ze hebben ze die producties doorheen getrokken. Dat vond ik heel bijzonder, ja. Mhm. Ja. Nee, maar goed. Ik vind Maar de het, producer, dat waren ook wel gaat, hè? Ja. Michael Beachford. ja. Dat is pas overleden. Ja, ABBA is mij door de straat geduwd vroeger, hè, door de buurmeisjes. Zo ben ik met opgegroeid. Ja, Dat ja. ik dacht, jongens, wat rijdt je toch de hele tijd? Maar gaandeweg, ja, nee, dat wordt een tijd. Ja. Ja, Gaandeweg ja. denk je, dat is toch wel erg goed, ja. Ja, Dus, klinkt muzikaal is, zit het wel goed in één. Ja, ontzettend goed. Ja. Ja. Maurice, wanneer ben je tegen aanraking gekomen met het eerste vastelavondsliedje? Eigenlijk door... weet je, we waren immer met... Brigitte en ik waren altijd over als laatste. En als enige van onze vriendinnen. En dat is dus echt heel leuk gegaan op het afscheid op dinsdagavond van Flaris op de Markt van Glen. Toen dacht ik, ja, ik wil gewoon ook daar zo'n vastelavondsgevoel zingen. En ze zei, ja, wil ze dat echt zijn, Brigitte? Ik zei, ja, zeker. En we draaien ons om, dus staat Ronald Klaassen met zijn vrouw. En toen zo is het balletje gaan rollen. Ja. En toen, sindsdien doen we de vastelavond. En dat is inmiddels van 2009 of 2010. Ja. Ja, en dat is een paar keer de halve finale toch geweest. Hè? Ja. Van En de één keer LVK. finale, hè. We hebben de 11e gehaald Met in op Boston, 2015. ja. Biedt LVK voor de Ja, finale. Oké, ja. ja. Nummer 11. Toen hebben ze ook in de soepkom mogen staan. Hè? Nee, dat was dat jaar afgeschaft. Oh, was dat toen? Oh, waarom dat? Oh, Dat pijnlijk. was het eerste jaar dat Nee, het dat- was normaal afgeschaft. mocht iedereen of tenminste normaal, dat is dus tot 2015 geweest, mocht degene de 11e werd die het LVK mocht op het podium van de Zoepkool staan. Dat is carnaval zaterdag, is het in Venlo. Ja. Maar toen dus niet meer. En toen dus niet meer. Au. Dus weer dachten, 11, yay! En nooit op de zoepkool gezongen. Oh, dat is wel jammer. Maar wordt dat toen afgeschaft? Of wordt het Ja, seizoen? maar- Nou is ja, zo. er zullen weer nu regels zijn geweest, nu bestuur, Ja, ja. nu leiding, du kent het wel. Dus Ja. dat, maar Oké. ik weet het, wij hebben nog heel leuk. We hebben nog gezongen bij de Kroon-apps en nog gezongen, dat word ik ook weer, toen woon ik er nog. Oh, leuk. Beleef vandaag ja. waren dat. Ja, dat was fantastisch. Ja. Ja. En daarna hebben we dus echt wel de halve finale immer gehad. Als je eenmaal er een beetje zo in zit, dan... Maar is dat nu ook echt het hoogste, het LVK, wat ze kennen halen? Als Limburgs artiest of carnavalist? Eigenlijk wel, hè. Ik vond- vind het is wel een heel... Ja, het is een beetje typisch verhaal geworden. Ik bedoel, bepaalde genres die doen het door gewoon nee, dan denk je, dat is echt niet minder. Dus ik vind wel, er is meer leven naar het LVK ook. Ja. Nee, dat Maar klopt dat zeker. is... Ja. Ja, want ik vond en nu vorig jaar ook eigenlijk leuk, maar omdat het dan een beetje anders is, denk ik. Ja. En nu deze waren ook niet vastelavonds genoeg. Het dansken en een lachen. Dus dat zat er helaas niet bij. Ja. Ja, dat is Ja. natuurlijk moeilijk. Ja. En tijden veranderen daar, want er is natuurlijk ook wel Zeker. andere genres. hè. Ja. Het werd bijna een pop. Ja, gebeuren ik hoorde soms, hè. vandaag toevallig een liedje uit Kullen en dat ging erover dat er geen traditionele liedjes meer worden, maar alles met een beat. Maar dan zouden een beat honger, daar was ze helemaal niet goed van. Dat ik dacht, Geweldig. ik snapte het niet meer. Maar goed, ik vond het dan ook wel weer grappig daardoor. Ja. Ja. Wilco, toen hebben ze ook de Chief Bellstars, hè, heet ze toch?
Ja, dat is een vaste klant, zal ik Ja, maar zeggen. ik heb gehoord dat jullie een nieuw album krijgen. Nou, een album, zoiets. Of EP, hè? Of een nieuwe plaat, alleen. Nou, heel stiekem wordt er gedroomd van een LP. En dat zou best uniek zijn, voor mij ook, maar zoiets zijn we nog niet. Maar ik heb wel een nieuwe single. Maar de clip heeft vertraging opgelopen door het vriezen en de sneeuw, want de sneeuw past echt niet bij de clip. Oh zo, En, een zomersnummer. maar wel iets heel anders. Die zitten normaal echt in de folk en dit is reggae. Oh, en, dat wauw. is wel echt heel leuk om te doen. Super. Dus, maar ja, de jongens zitten er vol in, want er komen er nog 2 dit jaar. Ja, Dat is heel leuk om te doen trouwens. En een geweldig dialect vind ik dat. want wie kreeg Bogus al die ganse band in de studio, weet je? Niet. Oh. Nee, dat gaat een beetje per stuk. Of bas en drum tegelijk. Ja. En de rest boeien op. Dat is trouwens ook veel makkelijker afspreken. Dan kunnen jullie komen als ze kennen. En dan hoeven ze niet met de hele groep af te stemmen. Maar zo werken opnames ook niet meer in de jazzwaal. Ja. Maar Wie voor toen met Grootsbied geworden, was best vuil, hè? dat wordt, ken je in de het studio. is de kleinste studio van Limburg, denk ik. En dan een koor wegzetten van een man of 20 wordt dat. Ja, Ja. dat hebben we logistiek moeten regelen met de huiskamer en andere ruimtes. Ja, En inderdaad. dan kunnen ze die noes heel creatief inzetten en dan lukt dat toch. Ja. Ja, wordt een heel leuk project. Ja. Maar je zit deze zelf ook geschreven. Ik heb alles het geschreven, ja. Een kerstliedje en nog een liedje. Een beetje een droevig liedje. Want ik heb eigenlijk ook een repertoire voor afscheidsdienst en zo. Maar het is vooralsnog voornamelijk feest. Ja, ja. Maar ik heb wel droevige liedjes geschreven, ja. En hoe was zo de inspiratie vandaan voor een liedje Uit te het schrijven? leven, hè. Ja? Ja. Het is wat ze veult. Ja. Heb je dat ook wel? Dat Dat is was eigenlijk alleen denk maar ik uit het leven, of? Ja, soms wel, ja. Ja, Ja, hè? ja. En soms is het gewoon onzin. Ja, voor de vaste Nee, geloven denk ja. ik dat de onzin beter is. Ja, zeker. Maar soms zit er nog wel, er wordt soms toch door iets wat er gebeurt dan getriggerd. Maar dan vind ik, moest het wel leuk maken dan. Hè. En soms, ik zit al jaren met een bepaald thema en dat kreeg het niet af. Dus dat, maar dat is ook iets heel serieus. En het heeft ook te maken met de doelgroepen hoe het hier met bezig zit. En ja, ik heb daar best ook ervaringen met. Maar ik kreeg het niet goed in het liedje gevangen nog. En om nu aan ChatGPT te worden, ja. ik mag niet GPT zeggen van de leerlingen op school. Dat vind ik dan zonde. Ja. Dan is het, Dat liedje moet eigenlijk dus een beetje riepen. Moet even... ja, maar dat riep verdikken al volgens mij al 20 jaar. Oh, hè? Oh ja, dat is wel een hele tijd. Ja, dus ik heb de hoop een beetje opgegeven dat het er echt nog kunnen. Maar dat is misschien- wel, dus dat is wel, du wilt wel echt dat het iets van zichzelf werd en blieft. Dat wel. Dat dat niet iemand anders een oog op werpt en door zijn blik. In dit geval. Normaal zou ik het echt afgeven in deze fase. Maar Maar in in dit dit niet. geval is het zo. Nou ja, dan heeft het misschien, moet het zo zijn dat dat nog even doet. Ja, Laat maar gaan. ik hoop het. Wie weet. De ziel erin. Ja. Ja. Hè, toch? Riese, wat hebben ze nog op de planning staan voor optreden? Is ook met carnaval? Moest er ook... Ja, morgen gaan we met de ABBA Girls er tegenaan, hè. En dat is heel leuk. In Gronsveld. Goeie show. Bij de mansbezitting. En daarna naar Joe's Place in Merkel. Back. Nee, Wijnandsrade, sorry. Oh, ja. Wijnandsrade. En dan zorgt er Maar ook als ABBA Girls? Of, De ABBA Girls, ja, ik denk dat we morgen bij Joe's ook wel misschien gaat vasteloven doen dan ook. Maar we werden echt gevraagd wat de ABBA Girls. En dan doen we ook wel in de griesmetling en zo gaat allemaal. Dus we doen ook nog heel veel gedanges. Maar vooralsnog doen we veel ABBA. Ja, leuk. Super. Leuk, Is ja. het, En overal, Kierikrooi, overal, Meun, ja. Maastricht, IJzen. Kom je nog maar eens een keer terug als ABBA hier. Ja, dat is wel leuk. Ja. Wilke, wat ga je zo doen met vastelovend? Ik weet het toch niet. Het lijkt een beetje aan het weer. Dat mag ze eigenlijk niet zeggen, maar als het een beetje weer is, gewoon voor een paar dagen weg. Ook al. Ja, dat zijn de echte carnavalisten. Ja. Ja, dat is toch fijn. En doe Marie, zeg eens... We hebben nog optredens. Je mag eens op bijvoorbeeld naar de optocht kijken. Altijd, Ja? zondag, ja. Ja.
Alleen nu is het de kinderoptocht op zaterdag, dus misschien dat we nu zaterdag ook eens naar de kinderoptocht gaan kijken, want meestal maandag de kinderoptocht, dan hebben we, weet je wel, dan komt er niks van, hè, want best Nee, nog weet je niet niet, tel het. klaar, best nog niet klaar ervoor. Ja. En, maar ja, goed. Maar we vieren dus dan, ja, de kapelkensconcours is natuurlijk op maandag. En daar moet ik dan ook zingen, dus dat is ook wel heel erg leuk. Ja. En het afscheid in de kroon, hè, dinsdag. Dus als je er niks te doen hebt, luisteraars, dan kom je maar lekker naar de kroon en naar Gelijn, naar Ja. de carousel en overal. Nou, er is van Precies. alles te doen. Lees jij de vlammen, hè, dan? Ja, het vlamt. Ja, precies. Nou, veel zitten er weer op, Carmen. Ja. Dit worden vast wel een uitzending. Lekker druk en hectisch en Ja. heel veel jeugd ook, hè? Ja, zeker. Ik hou ervan. Ja, Die mogen best allemaal eens gezien werden. En Ja, dat Absoluut. verdienen dat. ja. Ik dank ook echt dat je hier wordt. Het vuur van vastelavond, dat grazen dan ben bruid. Dat delen weer met anderen, dat sprit en wond het gluit. Wie een loop het vuurke gek, dat was door Limburger. En dat veulen in ons hartje, en dat veulen weer zo gek. Gewoon lekker route stekken, het wordt die dekker maar gekker. Wakkelen in lang en gaan niet vlammen. Verkwakkelen niet lang en gaan er tegenaan. Hoe roken staat vuur in te dammen. Ja, we fakkelen niet lang, we staan in vuur en vlam. Zuster, s'avonds als ik stop boven in de lucht. Maan en sterren stralen, dan wetst er weer genoeg. Op weg naar huis, naar jeder feest, dat wordt veel dicht bewaakt. Slijt de vlam weer in de pan, dat kent hij met gemaakt. Veel lonken en veel vonken, het schijt vonken, veel pronken. We wakkelen niet lang en gaan niet vlammen. We wakkelen niet lang en gaan er tegenaan. Hoe roken staat vuur in te dammen. Ja, we wakkelen niet lang, we staan in vuur en vlam. We wakkelen niet lang en gaan niet vlammen. We wakkelen niet lang en gaan er tegenaan. Hoe roken staat vuur in te dammen. Ja, we wakkelen niet lang, we staan in vuur en vlam. Lai, la, lai, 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 la, lai, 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 lai. La, lai, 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 la, lai, lai, lai. La, lai, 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 la, lai, lai, lai. We wakkelen niet lang en gaan niet vlammen. We wakkelen niet lang en gaan er tegenaan. Hoe roken stof vuur in